In Friesland binnen er 18 Scapino's, 4 Daltsies, 1 Invito en 1 Manfield winkel. Die vallen alle hier onder Macintosh Retail en die had hege schulden. Een onwisse tijd voor de maaiwerkers. Ik begrijp wel goed dat het voor veel mensen een heel moeilijke tijd is om goed te weten waar ze nou aan toe zijn. En daarvoor is het ook belangrijk dat de winkels open blijven draaien gewoon. Dus het is heel goed mogelijk dat nog een flink aantal onderdelen uit die groep straks een nieuwe eigenaar vinden. En dus ook voor de mensen dat er ons weer werk is. En het winkelpubliek liet het benammende Scapino-bot missen te zullen. Wij gaan wel vaak eens even naar binnen, even sneupen. Voor de kinderen hebben ze altijd wel leuke aanbiedingen voor jezelf. Je kan altijd wel even lekker sneupen. Dus ik vind het wel zonde. Net zo leuk. Waarom net? Omdat ik het altijd schoenen wil hellen. Altijd. Dit is de schoenen die snel aan Ja, hast? heb ik wel. Ik hel wat van de aanbiedingen van. Aha, dus Ja. Scapino maar blauwe. Ja, ik heb wel bloeien, jawel. De Ljouwerter binnenstadmanager had wel een verklaring van de tannemende winkel leegstoon. Winkels die het of heel goed keer binnen, leeg in de merk zitten door het goord. Winkels die het heel heeg in de merk zitten door het goord. Waar ik zo door het Bijenkorf bijvoorbeeld die keuze maken had om exclusief heel heeg in de merk te zitten. Dus onder het uiteinde van de merk gaat het wel redelijk. Hè? Die winkels onderskeren zich echt. Winkels in het middensegment die had heel lastig. En die had met name heel lastig met de internetconcurrentie. Ja, je zag het ook de situatie met V&D heel lang in zitten had. En misschien nog wel in zit. Galema vindt ook de hierprijzen op de Sanneem A-locaties in Ljouwert te heeg. De Frieske Haatstad werkt op het stuit onder het concept compactere binnenstad. Lege gaten opvolgen maar winkels uit de ronen van de binnenstad. Galema is net pessimistisch over de toekomst. Die binnenstad zal krimpen in detailhandel. Voor een kant zal het waarschijnlijk wel groeien in horeca. Dus het vult de koor wat aan. En dat maakt ik. Ja, de economie is in beweging. Daar hebben we gewoon mee te dealen. En wat die boetenstritten dan als ze voorstreken, zou daar maar wennen? Daar kunnen we wennen. Je zag al dat er eigenlijk wat oorbedrijvigheid zit op dit stuit. Hè? Net per se detailhandel. Er zitten bedrijven als ateliers en dat soort zaken. En er wordt een heel soort ombouwd naar wijnpand.